ben Marcel de Laat, ik ben 51 jaar en mijn passie is, zit wel Coca-Cola, verzamel alles over, noem op. En ik werk in het groen in Veldhoven. Deze doos waar ik heb gewerkt bij de Bierstraat, uit Zonnebrugge. Deze wou ze zo in de container gooien om weg te gooien. Ik zei, oh, wacht even. Het spaart op en mensen die brengen nog steeds dozen naar mij toe om uit te zoeken. En deze, hier, en een vrachtwagenchauffeur uit Tilburg. Die kwam dus helemaal uit Spanje. Deze speciaal brengen, want hij is internationaal chauffeur. Deze heb ik gekregen van een verzamelaar uit Maastricht. En die is gesignaleerd door iemand uit Coca-Cola zelf, gesigneerd van 1988. Deze verzameling was eigenlijk de bedoeling van een collega van mij samen. En ja, helaas is hij nou overleden. En hij zegt, jij moet zo verder gaan met de verzameling. Want ja, dat is toch iets niets dat er maar 75 mensen in Nederland zijn die het verzamelen. Ja, dat is mijn passie.